Hey, Reisje. Hey, jongen. Oh. Ja. Hey, Yveske. Hey. Ja. Wat ik al deze heen. Nee. Dat hoeft toch helemaal niet? Dat hoeft toch helemaal niet? Hé, Rijntje. Hey. Ja. Oh. Hey. Oh. Oh. Dit is... Sally. Oh. Hey. Oh. Oké. Ik zal de Shetlanders even binnenhalen. Sally. Hey. Sally. Korallen. Hey. Uniek. Hey. Hallo. Next. Ah, bah. Wat is zo'n ding? Ik denk dat ze krijgt wetten dronken had of zo. Ja. Of het is gewoon een snotje. Hey, Reisje. Oh ja. Hey. Ja, en ik Reisje is heel erg lief. Ik hoop echt zo dat het uiteindelijk beter met hem gaat. Spidey, Daisy, Peach, Mario en Glendy. En het had een beetje regend. Maar. Hey, ik had dat.
prachtige groep paarden in de opleiding, dames en heren. Een vieren, stoere, wiese paard. Gewild over de hele wereld. En let op de verschillen bij de beweging van deze wiese paarden. En u mag even meeklappen. Adam van der Meulen, hij heeft er een in handen. Met een Alpestine Zoekstraat gaan we over naar de linkerhand. Let op deelnemers, u komt elkaar tegen. Mooie volt, dansen in de baan. Valko BDK van Janne, 4-4. En Janne van der Kooi. En in de finale, Compagnie Westerbergen van IJsje 489 met Linda Wester. Dit is de top 3. Kijk, die paarden gaan over de diagonaal. Het wordt 58. Dan 18. En dan 85. En op dit moet er worden. Help de jury een handje. Zo dadelijk de eerste. Binnenkomen 201 en... Paarden mooi recht gesteld op die lange zijde, dan kunnen ze het beste beetje voorzetten. Kwaliteit in het beenwerk, dat willen we zien. Spanning op de gezichten af te lezen. Dan zijn ze zo dadelijk allemaal linksom en dan gaat de jury een eerste selectie maken. Wie moet er mee naar de finale? Binnenkomen nummer 90. Dan opstellen 18. Binnenkomen 85. En ze drie geweldige paarden. Kijk, die dames er een strijd van maken. Gedragen door het publiek. Gedragen door het publiek. En ook u op de loge mag meedoen. Dan komen ze nog een keer. En we kijken naar Compagnie Westerbergen van IJsje 489. De laatste kans om de jury te overtuigen. Publiek, wat vinden jullie? Nummer 90. 1885.
kampioenschap 2023. Tweespannen, Friesras. En op. Ja. Ja, en rijden. Dat is goed. Dat is goed. Strijd van het jaar. Dit is geen aanspanning op Jan hand. Jan, kijk even uit. Dan zijn ze allemaal op die linkerhand. Warmpie 509. Wander 512. Vossen 526. Tiemen 503. Elias 494. Jurre 495. Friso 518. Menne 496. Het is jaren geleden dat we zoveel hengsten in dit kampioenschap bijeen zien. Was het vorig jaar mooi. Die prachtige overwinning van Sipe Minkema en Nane 492. Wie gaat de opvolger worden van Nane? Mensen, u weet het, hè? Dit is de wedstrijd van het jaar. Hier leeft iedereen naartoe. Straks bij Overkampen mag het dak eraf. Kamer van het KFPS, Koninklijke Vereniging Friespaardenstamboek, hier te zien. Dit kampioenschap dekhengsten Friesras aangespannen voor de chefs. We kunnen. De landheer, de ringmeester. En met Hendrik Ebbinga aan het hoofd over de diagonaal naar de andere hand. Komen ze zo dadelijk allemaal linksom. Binnenkomen 166. Opstellen 416. Binnenkomen nummer 10. Opstellen 25. Dan binnenkomen 47. Opstellen 91. Opstellen 122. Opstellen 203. Tien is ons net binnengeroepen. Ja, dames en heren, hoeveel gaan er over het kampen? Het zijn er, ja, de ringmeester die gist, het zijn er 5. 166, 416, 10, 25 en 47 gaan overkampen voor de titel. Het dak mag eraf. Jurre 4, 9, 5. Jammer, shuttle. Elias 4, 9, 4. Harm Hamstra. Bander 5, 1, 2. Mecklenburg. Friso 5, 1, 8. Honey, Roy. Tiemen 5, 0, 3. Jasper van Maden.
Gedragen door het publiek, dames en heren, wat een strijd. Wie wordt de kampioen? En dan linksom, dan linksom. Wat een start, wat een waarde. Wat een kampioenschap, wie gaat het worden? Kampioen, kampioen. Dan opstellen Elias 494. Binnenkomen Friso 518. Binnenkomen Tiemen 503. En opstellen Waalder 512. Rechters van de kooi daar, Zuursteden, tegenwoordiger van het congres. Brons voor de aanspanning van de nummer 25, Harry van Middelaar, Friso 518. Kampioen Jelmer Chardon, Jurre 495 met Wilhelms. De kampioen Jurre 495, en voordat Jelmer de eerronde gaat inzetten, voordat ze allemaal weer weg zijn, Jelmer opnieuw kampioen worden. Het is niet de eerste kampioenschap, het is voor de hengst niet zijn eerste kampioenschap. Wat ging er vanavond door je heen? Dat klopt, dus inderdaad niet de eerste kampioenschap, wel de eerste kampioenschap voor Jurre, voor de Sjees. We hebben hem vaak gewonnen met ijzer. Ik dacht dat er altijd op ijzer geen maat stond. Die is verkocht naar Amerika. En we hebben nou Jurre. Jurre was aan de hand altijd geweldig. En dat hij nou hier laat zien tussen, ik vind het echt een grote reclame dat we hier 8 Friese dekhengsten hebben. Want jarenlang hebben we ervoor moeten vechten. Heel veel hengsten. Om heel veel hengsten hier op het kampioenschap dekhengsten te krijgen. Indo-Friesland heeft ervoor gezorgd dat het kampioenschap Friese dekhengsten op de kaart staat. En om dan te winnen tussen al deze toppers maakt het nog bijzonderder. Kampioen, dames en heren. 5-maal was die kampioen hier in het WTC Expo. Nu voor de Sjees. Met z'n allen voor Jurre. Jurre 495. Een ritme, wat kan die bewegen, wat kan die showen, wat een kampioen. Mensen, Jurre 495. Brons, Harry van Middelaar, Friso 518. Van de muziek deftige spannen hier in de Waal.
Ook de twee spannen zitten weer in de lift in Nederland. Een heel mooi seizoen met de spannen achter de rug. Onder andere Pieter Landheer, onze ringmeester, geeft er al aan. Mooie strijd, kijk mee. Welk span heeft de meeste kansen om de wedstrijd hier te winnen? Oeh, kijk de taakpaarden, mooi in het type, mooi in de houding. Dus, en Jeroen Dobbeldam, die handjes op elkaar.